Nee. Heb je de poezels, jongen? Ja, daar zie je hem wel. Ja. En daar zie je hem. Ja. Van hoe is ze? Dit is volgens mij Jelle. Die is Die zwarte. Ja. En de rede is volgens mij Douwe. Ja, daar ben je. Ja. Hey, wij... Net lakerieten. Ik heb een oog. Wie ligt het erop? Lakerieten en ik heb een oog. Ja. Ja. Kijk in de rits. Hierin bij. Hey. Spidey. Jongen. Hey Daisy. Hey. Hoi. Peach. Landy. Mario. Ik vind hier wat. En ik denk, ja, dat het een vogelnestje is. Maar allegaar hierkes van Bjarni. En ja, ik donkere hierkes. Van Spidey of van de Friesen. Ja, wat is dit? Ik weet niet wat dit is. Vet in de mini. Dit is dat stukje waar Spidey en Bjarni altijd stonden. En ik ken nou... nee, ik ben sinds aan die kant het Mathilde mooi oprommen. En ik ben al bezig om deze kant op te rommen. En ik zal deze nog even vertellen. Shit, dit dan. Spidey en Peach. Wat leuk. Misschien werden het vriendjes. Broer en zus. Hey Peach. Stekje een beetje verzetten. Zodat je de ponies ik even bijpunten kennen. Toen dacht ik kan ze wel even loslaten. Dus ik ga Spidey dit even eten. Hey Spidey. Hier hebben we Glendy en Mario. En Daisy en Peach. On top. Dreamy. Rijntje. Yveske.
Sally. Wunder. Hey. Uniek. En korallen. Hey. On top. En Dreamy. Rijntje, Yveske, Wunder, korallen en Sally. Glendy. En Uniek. Daisy. Hey. Peach. Mario. En Spidey. Wat zou het zo Uniek? Uniek en wel boerenwezen. Vind je dat een mooiere naam? Ja, van Uniek. Oké. Dan hebben we Uniek boerijn. Ja. Marije en Geertje. Goed zo, goed zo. Laura op Ginny. Dit is Jacobine. Maar wat zouden ze ik waarom in dekje? Dat die echt super fancy is. En waarom? Omdat die rood is. Wow. En ik dezelfde heb. Fashion twins. Eerst zijn we die. Wat zo. Het kleurt heel mooi bij dit dekje. En het dekje is van Oda. En die had dezelfde als Mathilde. Hier een 1+1. 1 + 1 gratis. Ja, joh. Oh, beter.